Buyursa Kırgızistan'ın blogerleri dünyada nomer alim oluşuna maksat koyduk. Жетеміз dedik mi? Жетеміз! Ik ben camouflage, wallo entourage. Ik ben eenmans in die beat, spionage. KGB, KGB. Je weet niet wie is beat, maar ik weet wel wie. Ik ben camouflage, wallo entourage. Ik ben eenmans in die beat, spionage. KGB, KGB. Je weet niet wie is beat, maar ik weet wel wie. Hey, ik ben op mijn buik, baksteen door je ruit. Drink veel, ik loop schuin. Eenmans in die bitch, eenmans op die tip. Eenmans op die tory, zeg maar jongens, ik word rich. Je zit op mijn dolly, zet mijn handen in de slip. Ik ben op een missie, jongens, zorg dat je niet slipt. Ik ben op mijn buik, zoeken naar die kluis. Ik ben niet met ratten, ik kom stiller dan een muis. Ik ben camouflage, wallo entourage. Ik ben eenmans in die beat, spionage. KGB, KGB. Je weet niet wie is beat, maar ik weet wel wie. Ik ben camouflage, wallo entourage.